Van de middag bloedt het een grieze en lietse wraad. En dan ga ik het nog altijd naar de kans op mist, damp maar. Op, uit en terug eens even wat hele lichte stoorijn. Maar verder is toch ik wel weer een temperatuur die erbij is. Want die temperaturen liggen van de middag samen bij het zien al graden hinnen. En het zicht, ja, dat is eerst nog wel redelijk, maar dat kan staan gewoon ik weer minder worden. En daar bedoel ik maar dat we letter van de middag, joen en vannacht weer kans op mist of dichte mist, dus een waarschuwing van het verkeer. En het wordt weer een milde nacht. De temperaturen zullen bij de 6 of zo'n graden hinnen. En dan heb ik het nog net hand door de wind. Van de middag zwak of matig en die komt uit westelijke richting en het zal joen en vannacht net volle oors wezen. Al met al verhoort er voorlopig net volle. En morgen hebben we eerst nog wel kans op mist, maar hebben we toch een wat grotere kans op even de zinnen erbij en nog een graadje hoger als temperatuur.